Welkom, dames en heren. This is the Uitlijning Lezing voor de jaar 2019. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positive energy vibration. Dus, dames en heren, het is prachtig. Het is de tijd en Halloween. Het is een mystical tijd vanaf 31 oktober tot en met 31 maart. It is a mystical time. It is de tijd om te manifesten. En als je manifest tussen 31 oktober en 31 maart, wat gebeurt is dat nadat komt je manifestatie in. Nou, dit is een 21 dagen. Dus wanneer je komt achter deze video en je vindt deze video, dat is de tijd dat je moet deze video zien. 28 dagen na de livestream van deze video. Voor sommigen van jullie, niet alle. Want de mensen die vibrate in de 5th dimension, dit zal direct voor jou in werking gaan. Maar de mensen dat vibrate in de 4th dimension, het zal 21 dagen na de eerste 21 dagen. Voor de mensen dat zijn in nog steeds de 3-dimensional energy vibration, dat zal de 21 dagen na de tweede 21 dagen. Dus dat zal begin januari voor jou. Dat je manifestation van deze video. De video is timeless. Dus als je luistert naar de video 2020 augustus 2020. Het gebeurt nog steeds van jou. Omdat dit is een magical lezing. Oké? Niet iedereen kan deze lezing doen. Omdat het heeft mee te maken met de energies of magic. Oké? Dus, dames en heren, we gaan even hier bekijken. Nou, om deze video's is gewoon dat je gaat set je attention en focus op wat het is dat je wil. Voor jullie in deze period, de number is 9 en 9 betekent volmacht abundance. 9 is altijd 9 van Pentacles, heel veel geld gaat binnenkomen, dus je kan manifest heel veel geld. Dus als je hebt een project of een werk of een zaken, manifest heel veel geld, heel veel cliënten, omdat de portals zijn open voor deze. De portals zijn open. Manifest een ex om even terug in je leven te komen. Dat kan, omdat de energy is hier. Manifest succes met issue situatie mee te maken met financial stability. Ja. Manifest een apartment, een house. En workroom, yes, het gaat best wel gebeurd en je kan deze positive energy vibration even gaan zien. Dus wat zie ik hier is dat sommigen van jullie hebben een issue met de viskreef of scorpionnetje. Deze persoon moet je heel veel geld even gaan terugbetalen. Je gaat even de geld meenemen en terug vooruit gaan in het leven. Ik zie beoordeling komt binnen. En de beoordeling is goed nieuws omdat money gaat voor je komen. Dus als je had een issue waar dat was te veel van je rekening of je card was overcharged of dat soort of ding. Je was op vakantie een paar maanden geleden en je ziet dat je card was overcharged of dat soort of ding. Ik zie dat je krijgt de geld terug. Als je wil een huis verkopen, het gaat best wel gebeuren omdat daar is 2 keer de 9 van Pentacles in de upright waar de geld gaat best binnenkomen. Wat we zien hier ook is dat deze dame, whatever the issue is, ik zie beoordeling come out voor een viskreef of scorpionnetje vrouw. Ik zie dat je maakt een beslissing en besluiten vooruit te gaan en deze persoon achter jou om te laten. Ik zie dat je hebt een heel sterke stability in your world. Dus whatever the issue is. Ik zie nieuws dat komt van een viskreef of scorpionnetje vrouw. Zij wil een nieuwe start met jou. Het is naar jou naartoe om dat willen doen. Ik zie een ex-liefde komt best wel terug. Deze ex-liefde kan een viskreef of scorpionnetje, maar ik ken gewoon een ex-liefde dat wil terug in je leven. Die offert you love, die offer you en het spijt me en excuses. En die vraagt voor een nieuwe start. Nou, dat is voor jou om te kiezen. Ik zie dat een kreef, sommige van jullie, een kreef gaat even over
en excuses. Die gaat excuses aanboden aan jou. En die gaat je heel veel geld betalen. Die heb achtergekomen en weet precies wat is gespeeld. Van wekens doordat hij was niet op de hoogte van wat precies is gespeeld. Oké, hij was niet van de hoogte op van wat precies is gespeeld. Dus, whatever the issue en de situatie is, ik zie dat sommige van jullie een huis wordt verkocht en je krijgt je deel en je gaat even vooruit, niet echt verkocht. Ik denk dat een huis wordt automatically, als je wil een huis verkopen, ja. De uitkomst voor deze periode is echt 999, 3 keer 9. Dus iets gaat voor jullie behendig, maar positief nieuwe dingen. En dat is het, is over manifestatie. Het is over dat je manifest de dingen dat je hebt nodig in je leven. Het is altijd geld en een dag over je hoofd en dat soort dingen. Ik zie je of work, dus als je bent op zoek voor een nieuwe baan, dat gaat echt gebeuren. Dus als je was echt op zoek naar een nieuwe baan, dat gaat echt gebeuren. Sommige van jullie gaat echt een waarheid zien over een jonge persoon. Je gaat gewoon besluiten om deze persoon achter jou om te verlaten. Nou, deze persoon is een ram, leier of een weegschaal, maar ik kom op als een ram, dat jullie gaat de waarheid hierover zien. Als jullie was op zoek om iets in je werk of iets op de workvloer te veranderen, of iets met je zaken te veranderen, doe dat, omdat dat gaat creëren meer geld voor jou en dat gaat je bedrijf een nieuwe start gaan geven en de offer van nieuwe geld, een nieuwe klant gaat best wel binnenkomen. Sommige van jullie krijgen bericht van een ex dat die wil een nieuwe start. Dat komt hierop. En sommige van jullie krijgen een bericht van een ex dat die wil best wel een nieuwe start met jou. De energie van zie de waarheid van een situatie. En informatie over een huis komt en je wordt succesvol. Dus als er was een issue met een huis, oké? Als er was een issue met een workroom, whatever the issue is, ik zie dat je krijgt best wel geld hier terug. En je krijgt best wel geld hier terug. En je wordt succesvol over dat issue. However dat gebeurt. Als je wil een huis kan verkocht, het gaat best wel gebeuren voor jullie. Als je bent op zoek naar een nieuwe baan, ja, het gaat best wel gebeuren voor jullie. Dus 5 en 9 is de energy vibration voor jullie. 5 en 9 is echt die energy vibration voor jullie. Dus ik zie dat sommige van jullie gaat echt beslissen over some geld. En de geld, je krijgt een offer waar sommige van jullie, there was some unjust dingen dat is gebeurd en je krijgt een vergoeding terug. Ik kan ook een nieuwe offer van werk gaat binnenkomen of een nieuwe offer van een organisatie, omdat daar was some onrecht dat was gedaan. Positive energy. Sommige van jullie krijgen een bericht van een vrouw, dat is een viskreef of scorpionnetje, die gaat die gaat de excuses aan je gaan aanboden. Je excuses aan je gaan aanboden. En die wil, so it says, ja, die gaat ook geld aan jou betalen. Die wil de excuses aan je aanboden en die wil ook geld aan jou gaan uitbetalen. Ik zie dat een nieuwe liefde, een ex komt terug. Een ex wil een nieuwe stad. Een ex wil een nieuwe stad met jou. Dus daar was een issue, een situatie. En ik zie dat een ex wil een nieuwe stad. Deze persoon, nieuwe liefde. Ik zie dat ook je relatie wordt gewoon beter. De zorgen over je relatie en de zorgen over een issue met u en je vriend of vriendinnetje. Dit wordt in balance gekomen. Ik zie dat je ex wil een nieuwe start met jou. Now, whatever the offer is, ik zie hier
dat mensen gaan de waarheid zien over een issue met een Aquarian, met een waterman, weeskal of tweeling. Dus er is een vrouw of een man dat heeft een waterman, een weeskal of een tweeling, dat heeft iets gedaan in het verleden. De waarheid komt hierover en een beoordeling komt down op deze persoon van wat hij of zij heeft gedaan, oké? Omdat ze realiseert dat dat is degene dat iets verromde. Nou, hier hebben wij een nieuwe stad. Dus voor je huis, als je had een issue met de huis, ik zie dat jullie krijgen de huis. Als je bent een aarde persoon, als er was een issue met haar huis, je krijgt de huis. En dit is een groot verrassing voor jou, omdat door iets wat iemand heeft gedaan, illegal, de huis wordt gewoon in jouw naam even gaan zetten, want ze gaat even realiseren wat is gespeeld en wat is gebeurd, oké? Dus je wordt succesvol met een situatie met het huis. En je wordt succesvol omdat die heeft gerealiseerd dat iemand heeft iets verkeerd gedaan. Ik ken op de workvloer, als er was een issue op de workvloer of een issue, ja, op de workvloer, je wordt succesvol hierover. Oké, als er was een issue op de workvloer, je wordt echt succesvol hierover. It is a good manifestation period. En niet vergeten, het maakt niet uit wanneer zie je deze video. 21 dagen later controleer wat gebeurt hier. En je gaat even zien, want dit is een magical, mystical lezing wat ik doe. En het affect je wanneer je luistert naar dus. In order for this reading, je gaat even zien als je luistert naar het eind, naar deze lezing en je manifest in de tijd van de lezing, dan krijg je wat het is dat je hebt nodig. Nou, we gaan even bekijken wat hier speelt. We zien transition. Je nummer is 5 en 9. Oké, 5 en 9. Whatever manier wil je het gaan gebruiken, het is 5 en 9. En wat zie ik hier is dat ik zie een nieuwe start en de zorgen wat je hebt, je hebt het achter jou gelaten. Ik zie dat whatever dat mensen hebben tegen jou gedaan, ik zie dat na deze tijdspan, je laat het even los. Ik zie dat sommige van jullie een issue dat je hebt met een waterman, weeskal of tweeling komt over. Ik zie de moeilijkheden dat deze persoon creëert voor jou. Je krijgt hulp om even balance in te zetten. De moeilijkheden dat deze persoon heeft gecreëerd voor jou. Je krijgt balance om het even op een nieuwe plekje te geven. Ik zie whatever conflicts. Oké. Whatever the conflicts, the issues, the situatie is of was, is now over. And you krijgt financial stability in your world, okay? Dus whatever the issues of the conflicts and the issues and the situatie dat is gebeurd, the conflicts is now over, okay? En je krijgt een nieuwe start in je leven. Ik zie een nieuwe start gaat opkomen voor as you have issues op the workfloor. Ik zie dat het wordt over. Als je bent have issues met je zaken, je project. Ik zie dat dat gaat over. Een nieuwe start. Een heel grote nieuwe start gaat binnenkomen voor jou. En dit is best wel goed. Nieuwe start met je financiële situatie. Nieuwe start met issues, met situatie met je project of je zaken. Een nieuwe start komt hier binnen. Sommige van jullie hadden issues met een jonge waterman, weeskal of tweeling. Je komt achter wat deze persoon heeft gedaan. Je hebt echt achtergekomen wat deze persoon heeft gedaan. En je krijgt best wel een vergoeding terug van wat de effect dat effect jullie, oké? En dus, het is zo, ik ken een issue met de organisatie op de workfloor, dat een waterman, weeskal of tweeling person of some onjuiste situatie tegen jou gedaan.
Je krijgt een vergoeding hiervoor. Sommige van jullie gaat opnieuw even bekijken. Je laat even whatever de issue is dat je hebt met een conflict of een werkgever. Je laat het achter jou. En je besluit voor jezelf om vooruit te gaan in een zeer, zeer positieve manier. There is transition, and the transition that comes is a transition voor een waterman, weeskal of een tweelingpersoon. Whatever deze persoon afgedaan tegen jou, daar komt een eind en een transition. Dames en heren, ik wens jullie een mystical tijd. This is the mystical reading for Halloween. En delen. En ik spreek jullie en ik wens jullie alle winsten. En ik wist dat al je winsten en de dromen alleen voor positive dingen dat gaat je helpen, komt uit. Namaste. Ik wens je alle succes, geluk en geld.